een man die koken natuurlijk al veel mooier gemaakt heeft. Hij heeft deze wedstrijd georganiseerd. Op het gebied van koken heb je niet zoiets als dit in de hele wereld niet. Dit is dé wedstrijd. En als je dan mensen hebt zoals Jan Smink en Lars en de Rogier die zo idioot zijn om hier zo vol gas voor te gaan, ja, dan moet je er ook gewoon voor gaan. The first prize we will be giving away tonight is for the best poster and best promotion. I'm sure a lot of you all have gone online and voted for your best prize and poster. Jongen, was goed. Zeker. Bak koffie? Die ene keer. Nee, dat is niet wat. Vind ik. Wat moeten we dan beginnen? Maandag? 6:30, 7:00. Dat we 7:30 los kunnen met de tijdtraining. En dan even nadenken wat we daar gaan maken. Dus aardpeer moeten we regelen. We kiezen gewoon wat wij het mooist vinden qua smaak en daar gaan we voor. De aardpeer, ja, dat is ook gewoon een hele mooie smaak en die combineert gewoon heel mooi met truffel. En erin liggen alle mooie. Kijk, in de restaurants, daar zijn aardperen en zie je veel voorbij komen. Die bewerking ook, ja, de mensen thuis die kennen het wat minder, want je ziet het natuurlijk niet standaard in de supermarkt liggen of standaard bij de groenteboer liggen. 1,25 per pond. Het mooie eraan en het leuke aan het vak is dat je producten uit je omgeving kan halen. Uit je eigen omgeving. Dus waarom zou je een stukje vlees uit Japan of een stukje vis uit... je moet alles een beetje dichtbij zoeken. Het is niks moois als dat je het om de hoek bij de boerderij weg kan halen. Als je hier rondkijkt, Johnny Boer loopt hier, maar ja, zo heb je van elk land heb je al die topchefs. Thomas Keller, Grant Schatz. Iedereen, alle toppetjes die zijn hier. En dat je daar tussen mag lopen en als je daar iets moois van neer kan zetten, ja. Weet je wel, iets hogers op kookgebied als dit is er niet. Dus dat je hier tussen mag staan, dat is al heel vet. En, ja. Ik vind het heel bijzonder. Iedereen heeft heel veel respect tegenover elkaar. Je maakt een praatje met elkaar en iedereen is gewoon één. En het is gewoon één grote familie hier. Dat is wel mooi om te zien hoor. En een gekke hoes, hè? Ja, een gekke huis. Die Engelsen die maken altijd gek met mij. Hier is het begonnen op de boerderij. De koeien zijn net lekker in de rust, zijn net gemolken. Ze liggen nu lekker binnen, buiten vriest het. Dus hier hebben ze het lekker warm. Maar ja, het is lekker rustig hier. Ja, ik was vroeger wel natuurlijk werkzaam hier op de boerderij. En vond ik ook wel leuk, maar vooral trekkerij en zo, dat vond ik leuk werk. En, ik was natuurlijk veel met mijn moeder wel in de keuken bezig en in de groentetuin. Ja, een andere grote vriend. En mijn eerste baantje toen ik 15 was bij een restaurant als afwasser. Nou, toen stond ik al vrij vlot voorgerechtjes en nagerechtjes af te maken. Hè. Toen heel basic niveau, zeg maar, gewoon lekker. En dat vond ik gewoon heel leuk. En toen naar kokschool, toen moest ik een richting kiezen op school. Toen zijn we naar kokscholen wezen kijken. Verschillende plekken hier in de buurt en toen hebben we gezegd van ja, we gaan ervoor. Ja, hij komt al bij. Als je het hebt dan over een gerechtje wat je zelf gemaakt hebt, ik noem maar wat. Ik ben een tijdje bezig geweest met de biest. Dat is de eerste melk die de koe geeft na de geboorte van een kalfje. Er zit echt een verhaal achter. Ik kom van de boerderij, je bent kok, biest. Mensen kennen het niet in Nederland, bijna niemand kan eraan komen. Want je moet er wel
genoeg vanaf weten. Want gebruik je die van de eerste 12 uur, ja, dan ben je ziek. Dan zit je een tijdje op de wc. Dat heb ik zelf ondervonden. Want tot de eerste 12 uur is helemaal niet geschikt voor menselijk lichaam. Hey. Hi. Hey Jack. Lekker. Wat maakt het dit zo lekker, dit woord? Nou ja, je hebt sowieso altijd een melk uit een pakje en melk uit de tank is al een wereld van verschil. Hè, verse melk. Alleen dit is, ja, er zit veel meer eiwitten, veel meer vetten, veel meer bouwstoffen zitten. Het is veel voller. Je ziet het ook, het is bijna room. Het is wat geliger qua kleur. En ja, het voordeel is als je hier custard mee maakt of zo. Je hebt eigenlijk geen andere gekke bindmiddelen nodig, bij wijze van. Er zitten zoveel eiwitten en vetten in dat het uit zichzelf gaat binden als je het verwarmt. Je moet wel de goede manier weten. Dus dan hou je gewoon een heel mooi puur het product. Deze biest die ga ik ja, meenemen. Die gaat naar de Libraïe toe en die gaan hem gebruiken voor het dessert. Broek zit een week bij de Bocuse? Nee. Geen biest bij de Bocuse, nee. Service, c'est-à-dire que tout le monde peut se pousser sur la droite parce que nous on va partir tout droit avec les chefs. Ja, zoals je ziet, een beetje poppenkast, hè? Veel witte mutsen. Nee, we gaan straks naar die markt toe met een bus weer en daar moeten we producten gaan zoeken voor de vis en gaan we meemaken. C'est parti pour le marché. Je crois qu'ils vont être impressionnés. On peut applaudir tous ces candidats qui sont un peu stressés. Donnez-leur de l'énergie pour demain, s'il vous plaît. Merci. Vos applaudissements. Allez Gilles, je vais te laisser la parole maintenant. Tu vas commenter tous ces beaux légumes avec... Een spektakel, hè, dit? Ce côté fleur d'oranger, on est dans ce côté floral. Ja, dat is leuk. Dat is goed voor ons vak. Ik, Frederik. Bent u ook de juryvoorzitter? President, hè? Ik ben niet eens voorzitter, maar gewoon president. Niet alles is er voor het visgerecht, zeg maar, zoals wij getraind hebben, maar in grote lijnen wel. Dus, Wat ontbreekt? nou ja, kijk, we hadden wat verschillende tomaatjes. Daar hebben ze hier één soort van, maar daar hebben we weer een cœur de boeuf tomaat voor. Ze hebben geen koolrabi, we hebben butternut pompoen voor gepakt. Avocados zijn er, we hebben weer iets heel moois. Het zijn ja, eigenlijk gefermenteerde shallotten. En Johnny die proeft dat en die eet dat en zei dat gaan we erbij doen. Dus ja, het is vrij duidelijk dat wij dat erbij gaan doen. Vanaf de rest voor de kamer. Jan, een tiertraining. Waarom? Tijdtraining, ja. Dat is een van de eerste keren, dus alle voorbereidingen die we daar moeten doen in nou ja, minder dan 5 uur, eigenlijk 4,5 uur ongeveer, want dan moeten we beginnen met het visbotje afmaken. En dat zal zometeen blijken hoe we uitkomen met de tijd. Bepaalde bereidingen die in de oven moeten of in de reuner, in het warmwaterbad, wat we precies geoefend hebben, we weten hoe lang dat moet. Maar ja, dat kan je niet even op 1 klokje bijhouden of in je hoofd houden, want dan ga je dingen vergeten. En vandaar die wekkertjes, dan weet je precies hoe lang alles nodig heeft. Shit. Ja, dan gaan we gewoon snel over andere dingen hebben. Een soort tweede tentamen, zeg maar. We gaan dit spelen en het gaat vandaag over van alles en nog wat. Ik ga geen vrije tijd meer. We zouden praten dat we elke dag nou hier in deze keuken trainen. Maar ik denk wel dat die voldoening eruit kan stellen als het op de wedstrijd zelf bent. Als daar alles mooi maakt, dat dan alles dat we blij bent, dat is de volle werk van Estan eigenlijk. Zonder Lars hoeft Jan eigenlijk net te gaan. En oorsom ik net. Ze zijn ook heel gelijkwaardig om elkaar. En ja, ze hebben elkaar echt nedig. Maar dat werd het in Oorlanden, heb ik begrepen van Jan, dat het een komie is soms wat een ondergeschoven kindje. Nou, dat is in dit verhaal bij Jan en Lars absoluut net het geval. Als je Lars alleen maar, ik noem maar wat sommige landen wel wat meer hebben, alleen maar de groentes laat schillen bij wijze van en dingen voorbereiden. Dan ben je gewoon, dat is gewoon niet slim als je dat doet. Je moet het maximale uit beide halen en dat doen wij nu en daar kan je ook het verst mee komen. Kijk, wij zijn gewoon één team, we hoeven elkaar 1 keer aan te kijken en ik weet hoe hij ervoor staat en hij weet hoe ik ervoor sta.
Ze was, ja, Lars is niet van de... Nou ja, vriendin moet ik niet zeggen, maar... Moment wel. Ja, op het moment. Ja, maar goed. Zo ben je nou ja, daarin, daaruit, mij ook hoor bezig. En dat is ook goed, ja. Maar dat, ja... Voor het vleesgerecht werken wij natuurlijk met de parelhoen. We gebruiken daar zoveel mogelijk van. Hè. Vandaar ook het idee met de skelet op een schaal. Hè. Die wordt ook nog gebruikt. We gaan de borsten van de parelhoen die gaan we eraf halen. En die portioneren we zo bij. En die vormen eigenlijk weer tot weer een hele borst, maar dan in het klein. En daarvoor gebruiken we de huid ook weer. Van de filetjes, daar maken we een speciale rouleau van, zoals je dat noemt. In combinatie met truffel en een crunch van boekweit en parelhoenhuid, krokant. Met jus met anijs. Er komt een hele mooie een soort puree bij van aardpeer. Als je hem ziet lijkt hij stevig, maar als je hem proeft is hij heel mooi zacht. We hebben nog ingemaakte rode ui met abrikozenpit crème en mosterdzaad. En natuurlijk nog de pootjes van de parelhoen. Daar maken we een hele mooie stoof van. Die gaan terug in een bolletje en die gaan door een gelei heen van rode koolkimchi. Hele mooie smaak en daar komt weer het botje in van de parelhoen. Dus dat het net lijkt als het weer een klein pootje is. Dus we gebruiken zoveel mogelijk van de parelhoen in combinatie natuurlijk met de garnituren. Het is de kunst om daar één geheel van te maken. Nou ja, de vis moeten we werken met de beekforel. Ja, die heel kwetsbaar, zeg maar. Die kan niet heel veel hebben, heel zacht. En er komt een vars tussen, onder andere met gezouten citroen en Hollandse garnalen. En die wordt eigenlijk zomaar gegaat in de beurre-set. Dus die is botermals. En de huid natuurlijk, die komt nog bovenop. Dus ook van de vis gebruiken we weer zoveel mogelijk. Ik hou de tijd bij, ik hou de lijst bij van wat ze moeten doen. En dat is heel belangrijk. Van, hey, zitten we op tijd? Want als we niet meer op tijd zitten, dat we achter gaan lopen, dan hebben we een probleem. Zenuwen beginnen te komen. Ik voel het gewoon ook in de buik dat het begint te kriebelen. Zodra het startsein er is van we kunnen beginnen, dan geloof ik er ook wel in. Dan is het ook goed. Ja, absoluut, absoluut. Ze hebben nu gezonde wedstrijdspanning die er is. Alles eruit. Alles eruit. Ja. Lars, wat nou? Controle? Misschien is het een beetje de grens op, maar sommige dingen. Dus sommige dingen die begint alvast te skillen of hij staat een beetje op smaak maken en alles. Dus een beetje proberen ze uit te smokkelen om zo te zeggen. Ze hadden het elk land dat. Ze binnen bij verschillende landen al heel wat dingen ingenomen en hele terrines en sommigen die dood gewoon op elkaar. Die nemen het gewoon extra mooi. Als het kan, dan is het mooi en als het net kan, ja, dan... Ze pakken huid mee, de pootjes van de stoof pakken ze mee. Ze gaan nu overleggen achter. Ze hebben de vishuur maar om. En de vishuur vind ik nog net iets een probleem. Maar meer de pootjes voor de stoofbaltje. Die ben ik hier nou? Ja, ja. En dan kunnen we ze net mooi terughouden eerst. Dus daar hebben we misschien een oplossing voor, zie je. Maar ze zijn al aan het doorlezen wat ze er mooi in van. In principe zullen we de vishuur gewoon mooi nemen, maar we gaan maar al wachten. Lars, wat nou? Ja, dit is een mooi fruitje van Libraï en Libraï's zusje. Is oven op mijn hand van bekneld raken tussen de werkbank en de oven, zeg maar. Dus nou is er een heel stuk van in mijn hand is een grote snee kwam. Dus 2 pezen terug, een zenuw en een bloedvat. En dus is het exit? Voor mij is het exit koken, ja. Ik weet dat
Tjinslag voor het Nederlandse team dat maandag van de grote Idensiegerwedstrijd Bocuse d'Or. Lars Aukema, de assistent van kok Jan Smink, het juist zien handbrutsen. Maar de man ben al haast 2 jaar aan het trainen voor de wereldfinale die in Lyon is, in Frankrijk. Ja, dit is natuurlijk het laatste waar we op zitten te wachten. En het is natuurlijk ongelooflijk sneu voor Lars. Voor Lars helemaal natuurlijk. Samen met hem Nederlandse finale, Europese finale, en dan gebeurt zoiets. En ja, dat is enorm balen. Als je dan binnenkomt in het ziekenhuis en dan merkt hoe ernstig het is, dan flitsen die hele voorbereiding en die hele oorlier flitst dan even bij die langs. Ja, dat is natuurlijk enorm balen. Ja, nou moeten we door. We hebben een nieuwe commissie, zeg maar. En Rogier Peters, ook van de Liberijen. En nu moeten we volle bak. Vanavond haal ik die jongen op. En die zal een tijdje bij ons komen logeren. We moeten gewoon nu de knop omzetten. En alles op alles zetten. Dat Rogier volle bak alles komt te weten. En misschien zal ik wat taken erbij nemen. Maar dat moet blijken uit de trainingen. We zijn hier bij het kwakeltje in Exmorra, bij Alwin. En Alwin is die helpt ons met presentatiedingen voor de schaal. En hier, dit is onze takboomstronkje waar de jus in komt bij de wedstrijd. En die is hier nu alle minuut aan het afmaken voor ons. Ja, zoals je ziet, dit is ook een vak apart. En Alwin is altijd betrokken bij de Bocuse. Hij helpt ons vaker, ook in voorgaande trajecten. Vorige keer toen heeft Alwin bij de vis voor ons een zeeduivel gemaakt van glas. En bij het vlees had een hele mooie schaal met de rex eigenlijk van een lam. Ja, top. Moet goed zijn. Ja. Top. De presentatie is ook een zeer belangrijk onderdeel in het geheel. Ik geloof uit mijn hoofd 20% van de beoordeling, dus daar wordt zeker serieus naar gekeken. En wij hopen ook onder andere met dit natuurlijk daar flink punten in te gaan scoren. Dat moet goed komen. En wat ik zei, als we deze eventueel wel iets hoger of lager gaan, ja. Ja, misschien is dat wel heel mooi, misschien ook wel niet, maar daar komen we achter. En anders kom ik volgende week nog een keertje langs. Hey, hartstikke bedankt, hè. Jo, dank je. Hoi, hoi. Lars, mooi dat er dochters coach bij wezen blijft. Ah, dat begint nou. Zo zwier. Brok in de keel. Dit is waar zij het verdienen haar. Nou ja, ik een beetje wijven zelfs. Ik bedoel, ja, je begint hier echt te gerne hoor. Maar ja, dit is het daar. Ja, de zenuwen dieren om je lief. Ja, absoluut. Maar ik trooi al, Jan had heel rustig slip. Maar van de moer zie je er al in zijn flow heel op een stuk concentratie. Is het offer wat je misschien aan brengen, is dat het wurg? Je moet trouwen. Klopt, ja. Maar dat hebben we bewust uitgesteld, ja. Om inderdaad wat rust te creëren. Oors dan is het en de wedstrijd en trouwen. En nou goed, dan doe je al beide misschien maar heel. Dus we hadden verkozen om dat uit te stellen. Dan, nou ja, hij heeft beide de rust om daar naar dat te leven. En mee bezig te wezen en de boel te regelen en dergelijke. Maar ja, je werkt je ook naar een bepaald moment daar. Dus het is goed dat het straks voorbij is. Dan, nou ja, om inderdaad weer even wat rust te hebben.
Eindelijk is een strijd van je beiden, hè? Ja, zeker. Tuurlijk, want zoveel als ik ermee bezig ben, ja, dat merkt Anne ook. En dat zei, je moet wel allebei daar volledig achter staan en daarmee om kunnen gaan, want anders werkt het niet, zeg maar. Kijk, de afgelopen 1,5, 2 jaar zien we elkaar gewoon heel weinig. En Anne weet gewoon hoe belangrijk het ook voor mij is en die staat er gewoon volledig achter. En soms hebben we onze moeilijke momenten, maar ja, dat is ook een goede test. Hè? Ja. Dus, ja, ik moet eerlijk bij zelfs is het soms wel... dan slaat er soms ook op terug. Dan gaat het er alleen nog maar om. Maar goed, dat is natuurlijk, ik zie de enthousiasme weer. Dus, maar over het algemeen is het leuk, jazeker, ja. Anna, dus soms slaat het erin terug. Passie of obsessie? Nou, over het algemeen passie. Maar ja, als er dan soms trots laat, dan denk ik wel eens... Nou, het is ook wel eens een beetje een obsessie werken. Nee, maar het onderliggende is toch wel het gepassioneerde. Ik heb moeite, ik ga altijd door met malen en ik kan het niet zo goed loslaten. En ik krijg soms ook wel eens de opmerking van Lars, die zegt ook wel eens van... Als je vrij bent, zorg ook dat je echt vrij bent. En ga niet weer met die wedstrijd bezig, want dat doe ik wel eens vaker. En dan zeg ik dat ik vrij ben, zeg maar, bijvoorbeeld tegen Lars Leenert, maar dan ga ik gewoon aan de gang voor die wedstrijd weer. En dan, zonder dat hun dat een beetje weten, zeg maar. Want hun zeggen ook van, je moet wel je rust ook pakken, dat is ook heel belangrijk. Maar als ik dan, laten we zeggen, mijn bed uitkom en ik denk van, nou, dat zal ik eens doen. Maar dan ga ik het liefst weer met die wedstrijd bezig. Want ja, dat is toch nu waar je op gefocust bent. Toen hij 12 was, wou hij al naar de kokschool en dat mocht niet. En moet je zien wat hij in feite... nou ja, hij is nu 16 jaar verder, moet kijken waar hij staat. Dat is toch wel heel mooi. Dat doet hij echt zelf, hoor. Hij is vrij doelgericht en hij weet precies wat hij wil. Ja. En dan gaat hij er ook voor. En ja, met zo min mogelijk omwegen naar zijn doel toe als kan. En met inzet. Absoluut. Als hij iets toezegt, doet hij het en dan gaat hij er echt meer dan 100% voor. Daar kun je van op aan. Ja. Goedemorgen, Jan Smink. Ik kom paardenloonskelet ophalen bij Marjolein Kramer. Ja, ik doe de deur even toe. Dankjewel. Nou, dit is hem. Kijk. Ja. Goedemorgen, alles goed? Hey, goedemorgen. Ja, zeker. Nou, die is mooi geworden. Het is een heel ander gezicht als toen je hem bracht, hè? Ja, toen zat het vlees er nog aan. Ja, precies. Ik durf er bijna niet aan te zitten, maar... Nou, het kan wel wat hebben, hoor. Het is wel, het is... nou, hier kijk, ja. Er zit ook wel een beetje spanning hier en daar. Het kan wel wat, maar je moet wel voorzichtig zijn. Ja. Ongeveer wat je in gedachten had? Ja, zeker, zeker. Ja, als je ook kijkt in de opdracht natuurlijk, dat je zoveel moet gebruiken van het beestje. Nou ja, wij gebruiken bijna alle technische delen, maar we gebruiken zelfs de botjes, het skelet gebruiken we dus. Ja, inderdaad. Dan kunnen ze niet om ons heen. Nee. Jullie zijn toch niet aan het filmen, hè? Nou, dat geeft toch weer aan hoe sterk het is. Wow, yo! Dans le box numéro 11, Jan Smink. Maak je dit soort dingen zelf wel eens? Nee, nee, niet zo luxe. Wij eten heel gewoon. Wij zijn voor de simpele kost, hè? Boeren, staanpot en dat soort dingen. Echt eenvoudig. Maar dit zijn echt keuswerkers, hè? Ja, maar als je dat niet gewend bent om in dat segment te eten, nou, dan moet je soms ook wel eens even een knop opzetten van, wat krijgen we nu allemaal op ons bordje geschoten, zeg maar. Dat ben je niet gewend dan.
D'accord. 4 heures par jour et tout, c'était un vrai. Als wij de bordjes afmaken, wil je dat ook mooi maken. Als ik nu een bordje maak met dezelfde ingrediënten, die zijn allebei lekker van smaak. En de ene die kwak ik op het bord, om zo maar te zeggen. En dan denk je van, oh, ziet er niet, wat is dit eigenlijk? En je eet het, oh, dit is lekker. Maar ja, als je daar een bordje van maakt, wat er helemaal waanzinnig uitziet, denk je van, wow, dit ziet er gaaf uit. Dan zit je al heel anders te eten. En dan denk je van, oh, ik heb zin in om dit te eten. En dan smaakt het eigenlijk nog beter. Het oog wil ook wat. Nee, je moet hem vragen. Hij heeft gekookt. Jan, en? Ja, nee, gekke dag weer, maar volgens mij ging het goed. En, ik denk dat we tevreden moeten zijn wat we neer hebben gezet. En ja, afwachten zometeen wat er gebeurt. Het is altijd moeilijk hier, 24 verschillende juryleden. Maar de eerste berichten zijn goed en Jonny was ook zeer enthousiast. Ja, was het zo? Dus, ja, was goed. Ze hebben het echt gemaakt zoals het moest. Misschien nog wel beter. Thomas Keller vroeg mij, hij zegt, hoe vaak hebben we dit nou geproefd? Ik zeg niet alles compleet, maar afgelopen woensdag hebben we het nog een keer helemaal compleet geproefd. En ik durf wel te zeggen, het was nog beter. Het is veel beter. Het begon een beetje moeilijk, is altijd wennen en daarna kwamen we lekker in de flow. En, dus ik ga nu de laatste dingen ophalen, hier in de bus knallen, want we worden hier nog op beoordeeld. Dus, spannend. Ja, zeker spannend. En nou ja, we zullen zo meteen horen wat de uitslag wordt. Monsieur le maire. Le Bocuse d'Or est attribué à la Norvège. Hey, wat zei ik? Ik had hem 3 staan. Ja, dat is fantastisch. Omhels hem maar niet. Ja, laat hem maar even. Ja, stop hè. Ja, als je kijkt wat je daar allemaal voor je hebt staan en wat je hier neerzet en de landen wat je achter je laat, dat is natuurlijk bizar. Sinds de Bocuse d'Or bestaat is Nederland niet zo hoog geëindigd. We hadden gezegd minimaal top 10, dat zou echt mega gaaf zijn. Weet je, word je gewoon 9e. Daar kunnen we alleen maar mega trots op zijn, aangezien wat er allemaal gebeurd is, wat we mee hebben gemaakt. Dus je moet er gewoon heel blij en trots op zijn dat dit gebeurd is. En heel blij. Geweldig, dit is fantastisch. Nou, als je zo kijkt wat voor landen ze achter liggen hadden, ja. Het is echt geweldig, werkelijk weer. Ja, ontlading even op dit moment zelfs, alweer emoties die komen boven. Maar nee, het is echt geweldig, fantastisch. Ja. Ja, het is gewoon top, toch? Ja, echt weer. Dit, nou ja, goed, Jan had zijn bij de eerste 8, maar ja goed, die negende plak is gewoon geweldig. Beste ooit hè, van Nederland uiteindelijk, had ik begrepen. Dus nou ja, wat wil je dan meer? Dus echt geweldig, ja. Bedankt jongen, 2 plekken. Hey. Ja, dankjewel jongen. Ja, lekker, dankjewel. Fantastisch. Ziet wat je achter je laat hier. De gek man. Gefeliciteerd Jan. Waanzinnig man. Dankjewel. Echt. Echt. Top hè. Heel goed. Jan, top.